mensen van Dus David Games, ik ben Kees en vandaag gaan we weer verder met Pokémon Fire Red. Vandaag in deze aflevering gaan we de gym van Fuchsia City verslaan. Ja, dat is eigenlijk alles wat we vandaag gaan doen, dus laten we dat maar snel gaan doen. Dat is deze gym. Het is, zet ik een bordje buiten van dit is de gym. Dat mensen weten dat dit de gym is, want je zou het maar niet zien. Je zou het maar zo, weet je wel. Voorbij lopen, dan loop je zo. Hé, hey, waar is de gym? En dan, oh, daar is de gym. Het zou maar gebeuren. Nou, in deze gym, je kan het nu goed zien. Overal staan van die bolletjes en daar kan je niet doorheen. Dat is een soort van de gimmick van deze gym. Ze dachten van, hey, we moeten een gym hebben waar we het mensen iets moeilijker gaan maken dan dat het eigenlijk nodig is. En toen kwamen ze met deze gym en dat vonden ze allemaal een heel goed idee. Of trouwens, we kunnen beter Spyland voorop zetten. Dan heeft hij ook nog wat training en zo. Oké, we gaan beginnen. We gaan eerst aan deze kill. Gratis experience points, hè. Laten we zien of ik je kan verslaan met mijn speciale techniekjes. Nou, meneer. Even rustig. U kunt me niet verslaan met je speciale techniekjes. Je kan wel heel mooi, wacht. Er staat dat hij 2 Pokémon's heeft. Hij heeft fucking 3 Pokéballen daar. What the fuck? Waarom? Dude, je hebt 3 Pokémon's en je gaat zeggen, nee, ik heb er maar 2 hoor. Je hebt er 3, ik weet het wel. Dat ziet iedereen. Oké, we kunnen nou eindelijk Pinmussel een keer uitproberen. Volgens mij is dat super effectief. Ja, dat is super, wauw. Het doet echt helemaal niks. Nou, dat was ook een leuke tease. Ik heb er gewoon 3 afleveringen of zo naar uit zitten kijken van, ja, over 3 afleveringen, dan is die level 36. En dan heb ik eindelijk die coole Pinmussels. En na die afleveringen, nu heb ik de aanval en dan zit ik echt zo van, oh, ja, Pinmussels, leuk. We doen gewoon double kick om het even af te maken. Het doet niet heel veel, maar het doet de zaak. Dus hij is dood. Drowsy jongen, het was leuk om tegen te vechten, maar ja, de leuke dingen moet ophouden. En hij heeft een Kadabra en daar zetten we even Volvo voor in. Want Volvo die heeft mooi flamethrower en dan is hij waarschijnlijk in één klap dood. Dus, laat eens zien, Kadabra, wat jij kan. Oké, we doen eventjes, even wing attack of flamethrower. Ine mine mette, 10 pond gutte, 10 pond taas. Ine mine mette is de baas. Oh, flamethrower. Dat is wel heel toevallig dat je flamethrower uitkwam, hè. Jazeker. Kadabra, jongen, je bent dood. Dat ligt eraan, omdat Kadabra een hele zwakke defense heeft. Special defense is matig en ze noemen echte defense tegen physical attacks, zoals normaal aanvallen. En die soort aanvallen is heel laag, dus daar heb je niks aan. Kijk, Kadabra, hij heeft een hele hoge special attack. En dat is ook waarom mensen hem hebben, maar ja. Oh, sterkte is niet de sleutel van de Pokémon. Snap je dit? Pokémon is allemaal over strategie. Ik laat je zien hoe strategie kracht kan verslaan. Oké, laten we eens kijken. Maar ik heb het idee dat jouw strategie, of zogenaamde strategie, mijn Pokémon niet gaat verslaan. Dit is gewoon zo vaak vermoeden. Ho, is die level 38, is een beetje hoog. Hey, Hypno. Hey, jongen, je zit een beetje aan de hoge kant. Oké, we doen even flamethrower en dan ben je gewoon al dood. Die strategie van jou, helemaal niks. Moet je opletten. OS. Dat deed verrassend weinig, Hypno. Vind ik niet zo leuk, Hypno. Oké, we doen swing attack. Doet dat wat meer? Dat is volgens mij een physical attack. Ja, dat doet ongeveer evenveel. Oh, ik ga mediteren. Nou, moeten we echt bang worden. Ja, ik krijg wat meer attack erbij, maar dat heeft geen zin als hij nou dood is, weet je. Dus Hypno, wat heb je nog te zeggen? Je bent gewoon in de aflevering van Pokémon. Pokémon 29 of 30? Laten we zeggen 29. Oké, en hij is dood. Juggler Kena, wat hebben ze? Wat? Dit kan niet! Dit is onmogelijk! Ja, dat zei dus al 100 mensen voor mij. Nou, we gaan eventjes naar het Pokécenter. Het is zo lullig om een Jolteon dood te laten gaan van Poison. Weet je, ik heb het al heel vaak erover gehad. Je moet gewoon als Pokémon, je moet zeggen van, hey, is de laatste aanval die men op mij deed, is het wel zo om er trots op te zijn? Weet je, een Hyper Beam, als je daar aan dood gaat, dan mag je trots op zijn. Dan zeg je zo, oh my god, die Hyper Beam, die heeft gewoon mij vermoord. En dan komt Jolteon daar aan en zegt, ja, ik ben door Poison Gas vermoord. Ja, dan wordt hij gewoon uitgelachen. Nou, dat wil ik die Jolteon niet aandoen voor mij. Het is gewoon, ja, dat wil ik hem gewoon niet aandoen. Vind ik lullig. Oké. Wie gaan we eens trainen? Nou, Roltrap, die kan hier niet getraind worden, want ze hebben hier heel veel Psychic en Poison Pokémon.
F16 kan wel, maar ik denk dat ik Volvo even ga trainen. Ik wil een beetje een hoger Pokémon hebben. Dat is een beetje logisch. Ik was ooit een magier. Nou, maar ik droomde om een gym, om een ninja te worden. Dus daarom ging ik bij deze gym. Hoe komt het dan dat je eerst heb je heel lang zitten leren om een magier te worden, weet je wel? Een goochelaar. En dan op een gegeven moment, dan dacht je van, hey, dat magier zijn, dat is helemaal niks. Dus toch, ik wil een ninja worden. Niet dat je nou een ninja bent, maar worden is anders. Maar oké, je hebt Drowsies en dat zijn echt van die goochelaars Pokémon. Ik goochel hem nou weg. Kadam, hij is weg. Oké, dan gaan we straks nog een keer doen. Ik heb een nieuwe truc, dat is speciaal voor de mensen die dit kijken. Dus dit is de happening van de aflevering, jongens. Ik heb een truc. U ziet hier deze Drowsy. Nou, ik knipper wat met mijn handen. En... Godverdomme! Drowsy, waarom ga je dan niet dood, jongen? Dat is wel fucking flauw. Oké, ik knipper nog wat met mijn handen. En... Weg is Drowsy. En nou, het publiek moet er allemaal zo zitten. Oh my god, Kees, hoe deed je dat? Nou, dat is echt... dat is mijn magische trucjes. Oké, hij heeft ook een Kadabra. Dan kan ik precies dezelfde truc mee, alleen dan anders. Moet je opletten. Mijn Charizard doet Flamethrower. Dan gaat die Kadabra zo zitten van, hey, ik ga dood. En weg is Kadabra. Hoe doe ik het toch? Hoe doe ik het toch, jongens? Jullie zitten allemaal zo van, hoe doet hij het toch? Hoe doet die vent dat? Dat wil ik ook kunnen. Nee, ik zit er maar een beetje te fucken hoor. Nou, trouwens, jij gaat ook dood. Ik weet niet. Nee, niet dood. Oh, hij is burnt. Kan toch niet veel. Oh, is Psychic? Dude, waarom? Hoe kan je die aanvallen? En dat deed echt verrassend weinig. Psychic is echt zo'n aanval, dat doe je dan. En dan, oh, what the fuck, het doet Psychic. En dan, oh, het doet echt helemaal niks. Oké, Kirk is dood. Ja, ik ben er klaar mee. Ja, ik ook met jou. Gefeliciteerd, jongen. Weer een dude om mee te vechten. Ja, ik ben er gewoon voorbij. Ha! Nee, dat zag hij niet aankomen. Dan moet ik een beetje kijken hoe ik bij de Koga kom. Ja, dat gaat goed. Hey, ik ben bij Koga. Nou, we vechten eerst even met deze kerel. Hey kerel, meester Koga komt van een hele lange lijn van ninja's. Waar kwam jij van? Nou, ik kwam van mijn moeder. En daarvoor, daar kwam ik... Ja, waarschijnlijk van die moeder daarvan. En daarvoor kwam ik van die moeder daarvan. Dat is niks speciaals. Maar ja, ik ben gewoon een goede Pokémon trainer. En die gaat nou eventjes jouw Drowsy een mooi even laten zien waarom ik een goede Pokémon trainer ben. Waarom gaan die Drowsy's, die gaan soms wel heel random gewoon in één keer dood en soms ook gewoon niet. Ik weet niet hoe ze dat bepalen, weet je. Doe even Metal Claw. Die hebben we echt al in geen 300 afleveringen meer gezien. Terwijl de serie maar bijna 30 afleveringen heeft, maar goed. En een Hypno. Nou, daar gaan we eventjes Jolteon voor inzetten. Ik wil toch wel een keer... Jolteon zijn kans geven, want hij heeft pin missile, weet je. Zo lullig, heb ik net die aanval en dan mag Jolteon niet gebruiken. Dus Jolteon, doe maar even pin missile. Het doet wel niet zo heel gek veel, maar het doet wel wat, weet je. Het doet wat met je, die pin missile. Zie je? Het doet wat met me. Nee. Oké. Ik weet je, goed zo, geen poison gas, dat is fucking irritant. Doe even Thunderbolt en dan is hij als het goed is gewoon gelijk dood. Kom op, je bent toch al dood of niet? Ook niet. Oh, Headbutt. Oh, daar moeten we bang voor worden. Oké, doen we nog één keer pinmissel. Gewoon om het even af te maken. Wat is leuk om iemand dood te maken met pinmissel. Omdat, ja, pinmissel is een aanval super effectief, weet je. Tja. Maar Hypno kan me echt niet hypnotiseren, hè. Dat lijkt alleen maar zo. Hypnotiseren. Nou ja. Oké, laten we dan maar even tegen Kogen gaan vechten, weet je. Jij bent meer skilled. Je hebt meer vaardigheden dan wat ik dacht. Ja. Dat klopt, ja. Ja, je kan alles zeggen wat je wilt, maar dat klopt. Oké, we gaan tegen Koga vechten. Een kind als jou denkt dat je mij kan verslaan. Ja, daar heeft echt iedereen tegen me gezegd, Koga. Ik heb zelf Team Rocket verslagen, maar goed. Dat idee, dat vind ik heel stom. Maar oké, ik laat je zien hoe ik een echte ninja meester ben. Poison gaat de doom en slaap is er voor de hopeloze. Ik heb allemaal poison types. Nou, je kan niet rijmen, Koga. Ik denk dat je daar zo moet gaan oefenen, jongen. Maar oké, we gaan ze zien. En Koffing, dat is echt de eerste van deze gym.
zijn wel een beetje hoge levels, die coverings van jou. Maar ja, dat maakt niet veel uit. Zolang ze maar niet explosion kunnen. Kom op, doe. Als hij niet dood is, kom op, doe het niet. Oké, goed zo. Want als hij explosion kan, dan is er direct mijn Volvo dood. Dat vind ik zo lullig, omdat... Ja, dat was eigenlijk mijn beste Pokémon. Het idee was dat Volvo deze hele gym ging uitmoorden. Oh, we hebben hier nog een Murkje. Laten zien wat je met je Murk kan. Murk. Volgens mij heeft hij, Koga, heeft hier ook een Crobat. Maar dat weet ik niet zeker. Ja, Murkje, die is wat sterker. Heeft wat meer defense, weet je. Minimize. Nou, dan gaat hij dus nou, wat hij dus nou probeert te zeggen, is dat hij, ja, wat kleiner is en dat ik hem minder snel raak of zo. Ja, zoiets of zo. Dat is de aanval. Ik heb de aanval niet bedacht, weet je. En Murkje ben dood. Oh, nee, niet sludge. Kom op. Niet poison. Oké, goed zo. Als hij gepoisoned had, dan had het nog wel eens lastig kunnen worden. Ja. En nog een koffing. Nou, hij heeft waarschijnlijk nog een beezing of zo. Nou, wat een echte ninja meester ben jij hoor, Koga. Ja, Koga, was dat zijn naam? Ik weet zijn naam niet meer. Beetje lullig, het was volgens mij Koga. Je koffing is alweer dood en hij heeft vast nog wel een wiezing. En dan denkt hij van, hey, ja, hier een wiezing. En dan denkt hij zo van, hey, ik kan er niet meer overleven, laat ik gewoon doodgaan. En dan doet hij die explosion en dan is mijn Pokémon dood en dan heb ik waarschijnlijk het gewonnen. Oh, smokescreen, kom op zeg! Die avond doet bijna niks. Dat is een avond, dat doe je gewoon niet, weet je. Dat is de avond die Cyndaquil leert op level 7 of zo. En die gebruikt niemand. Niemand gebruikt die avond. Jongen, je bent gewoon door één Pokémon van een lager level vermoord. Hoe doe ik het? Dat is toch echt magie? En wat heeft hij zeggen? Je bent toch beter dan ik dacht. Hier heb je de Soul Badge. Dankjewel, hé, Koga. Je bent eigenlijk best wel goed, ja. Nou, nu dat je de Soul Badge hebt, bla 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 bla. Oké, en ze zijn toxic. Ja, dat had ik al verwacht. Een geheime techniek. Nou, zo geheim is hij niet. Want hij heeft een nummer. Dus nummer 6. Dus mensen, ik hoop dat jullie het leuk vonden om naar deze aflevering te kijken. Doe even een duimpje omhoog. We gaan vandaag voor de 290 duimpjes omhoog. Omdat het aflevering 29 is. Als het aflevering 30 is, dan gaan we voor de 300 duimpjes omhoog. Ik weet nog niet welke aflevering dit is. Ik vergeet het altijd. En ik moet het voordat ik het ga opnemen eens gaan kijken welke aflevering het eigenlijk is. Dus, mensen, bedankt voor het kijken. De vraag van vandaag is... Ja, ik heb geen vraag van vandaag. Nou, de vraag van vandaag is er niet. Dus, nog een keer. Ik heb het een tijdje niet gezegd. Ik heb op mijn channel heb ik tegenwoordig een Pokémon Crystal Nuzlocke Let's Race. Als je dan denkt van, hey, wat is dat? Kijk er even naar. Ik vind het best wel grappig gedaan. Ik hoop dat jullie er even kijken, weet je. En misschien even abonneren of zo. Just saying. Kan je doen, hoeft niet per se. Oké, dit was denk ik wel, voor, zoals ik al zei, 290 duimpjes omdat het de 29e aflevering is. En ik zie jullie bij de volgende aflevering van Pokémon FireRed weer. Later.